Welkom dames en heren, this is the 26th week. This is the lezing for the viscreefen Scorpion. Now, viscreefen Scorpion, there's some sort of information that jullie viscreefen Scorpion come after a man. How a ram of boodschappenman had some sort of a zaak begonnen. Okay. Mensen gaan nou achterkomen hoe een ramman kan een steenbok vrouw. Oké, mensen gaan nou recognize dat is via een andere werkorganisatie. Zo komt deze ramman terecht met deze vrouw. Mensen nou recognize dat een vriend, een coworker, had de waarheid niet gesproken. Deze coworker komt op als een stier, een scorpion, een waterman of een Leo. Als de geheim of een stier, een waterman of een Leo is nou out. Mensen nou beginnen te bekijken aan een vriend achtergrond, especially visgrave of scorpion, tussen de leeftijd van 18 en 25. Mensen nou beginnen te recognize that there was some sort of a logens that was verteld. Hoe een visgrave of scorpion person is terechtgekomen ergens, oké? De geheim van de grave is now out. Mensen hebben inzicht aan wat de grave heeft in het verleden gedaan. Een grave van de maak is nou in heel veel problemen en dit surrounding heel veel geld. Is zoiets als deze mensen collaboreren en creëren een manier om heel veel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Iemand, een weeskal wil excuses aangeboden aan iemand en iemand wil het niet, oké? Problematische situatie is hier. Ik zie een boodschappenman. Zijn familie maakt ze zorgen. Dus sommige van jullie, visgrave of scorpion, if je vader is boodschappen of stier. Ik zie some sort of verdriet omdat hij is ziek. Geen succes voor een koppel. Mensen nou recognize wat een koppel heeft done. Mensen hebben nou achtergekomen dat een koppel betalen geld onder de tafel om iets te vinden of om iets achter te komen, oké? A family is now under some sort of a verdriet, zwaar verdriet. A family now have inzicht om wat precies is gebeurd, oké? De waarheid is now out. Mensen now have meer informatie surrounding a grave. Een weeskal zit gewoon een grave op te geven. Een weeskal besluiten om weg te lopen van some sort of a problemen. Een tweeling nou heeft meer informatie aan een grave en besluiten een zaak te laten vallen of weg te zetten, oké? Mensen now recognize, ik zie Scorpion in deze week, some sort of onderzoek aan jullie Scorpion, hoe een Scorpion koppel, if je bent twee Scorpion, dat is getrouwd met elkaar, je verdient heel veel geld, en onderzoek wordt geplaatst om hoe komen jullie aan deze geld, oké? Dus ik zie een huge onderzoek aan een wrongly of boodschap person. Mensen is nou van op de hoogte. There is a eind voor een boodschatter en een leerperson. Oké, mensen nou hebben inzicht aan wie een boodschatter en een leerperson is en hoe een boodschatter en een leerperson komt met zoveel geld op zijn rekening, wat ze doet als ze geld aankomen, oké. There is some sort of a conflict tussen een stier en een waterman. And there is some sort of onderzoek omdat there is some sort of a connection met de boodschapperson, een stier en een waterman. Deze mensen en familie zijn onder zwaar onderzoek. Omdat mensen hebben some sort of informatie waar deze mensen en hun familie is onder some sort of a zwaar onderzoek. Oké, dus je ziet that there's verdriet. There is heel veel verdriet voor een family. Oké, omdat iets uitkomen over een family. Een family wil ze excuses aangeboden, maar voor sommige van jullie het is too laat. Een family wil ze excuses, yeah.
Maar sommige van jullie is zoiets als blijf op mijn weg. Ik hoef niks te horen. Ik hoef geen excuses. Je ziet, mensen, dames en heren, kennen ze excuses aangeboden. Maar ze weet echt duidelijk wat ze doet. Oké, er is geen... er is geen vragen hierover. Mensen is van op de hoogte. Kijk, mensen hebben hun eigen gedachten. En ja, mensen wil... Oh, sorry dat... Ja, maar je weet precies wat je hebt gedaan. En je weet de consequenties. En wat volgt daarachter. Al actie heeft een reactie. Oké, dus mensen gaan zeggen... Ja, sorry dat dit is gebeurd. Nee. Denk eerst even, dames en heren. Als ik dus doe, wat is de opvolger? Oké, dus heel veel mensen, en ja, ik snap het ook dat als mensen boos is, en dat is het. Het is beter wanneer je bent boos, weglopen. Weglopen, oké? Ik zie het zoveel keer dat zulke dingen gebeurt. Als je boos bent, is het beter dat je weglopen, oké? Normaliter, ik zal de telefoon ophangen. Omdat wat jullie niet snappen is dat er zijn sommige mensen, dat is niet echt mensen, oké? Deze mensen houden van chaos. Sommige mensen willen gewoon je boos maken om je energie te kweken, oké? Heel veel dingen wat mensen niet van weten, oké? Narcissistic mensen zijn de voorbeeld. Narcissistic mensen wil blijven peuken, totdat je hout barst in. En dan die is altijd klaar om een opname te doen of een video te doen, omdat ze wil laten zien dat zij is de agressor. Dus jullie moeten leren menselijk en hoe menselijk zijn. En als je recognize, omdat het is makkelijk om een narcissistic person om te leren kennen. Een narcissistic person zegt maar dat je bent uitgekleid of je bent gevallen of iets, je zit iets te doen en je vinger is vastgelopen in iets en die lachen, dat is een narcissistic person, oké? Een narcissistic person in the beginning wil altijd jou bellen, wil altijd praten, want ze wil weten, narcissistic mensen hebben geen identity, oké? Narcissistic mensen copy hoe je bent en creëer een soort van identity. Dat, moet je kijken, we zijn gelijk, weet je. Narcissistic mensen gaat even vroeg runnen in jou, oké. Omdat ze zoeken altijd suppliers. Suppliers is... ze zoekt de energie van andere mensen, oké. Ze houden van om te leven aan de mensen karakteristiek. En dat is de reden, dames en heren, dat je moet even leren menselijkheid, oké. Karakteristiek van mensen. Dan kan je jezelf beschermen van foute mensen, snap je? Een narcissist gaat even in 3 weken vertellen dat je bent tweelingvlam of... ze zijn verliefd op jou, oké? Deze zijn mensen dat zoeken mensen energy. Deze zijn energy vampires. Leren wat over mensen, dames en heren. Namaste.